Het was Bouzoufa zelf die de transfer naar Grozny afschoot en voor Angie koos. De dubieuze reputatie van de voorzitter van Grozny en twijfels over de veiligheid in Tsjetsjenië zouden de aanvaller in extremis op andere gedachten gebracht hebben. Op de persconferentie wil hij daar niet veel over kwijt, alleen dit. Ik kijk puur naar het voetbalpolitiek, dat zijn dingen niet voor mij. Ik weet daar helemaal weinig af. Ik ga om te voetballen en daar is puur wat ik naar kijk. In de stad van zijn nieuwe thuisclub in Dagestan zullen ze Bouzoufa niet gauw tegen het lijf lopen. Hij gaat samen met zijn jonge broer Mustafa 3000 kilometer verderop in Moskou wonen. Voor mij is Rusland een nieuwe uitdaging. Een beetje koud, maar toch een nieuwe uitdaging. Had je hem liever naar Spanje of Italië zien vertrekken? Ja, liever wel. Je ziet het liefst zien hem bij Barcelona of noem maar op. Je ziet hem het liefst zo hoog mogelijk, maar ja, het is een ambitieuze club. Dus ik kan hem begrijpen. De Bouzoufa's in Moskou, komt dat goed? Zeker weten. Onze vriend speelde daar bij Spartak Moskou, dus heb ik een beetje informatie aan ons gegeven. Dus we vinden ons weg wel. En de verplaatsingen naar het stadion van Angie gebeuren in stijl. Aan boord van de privéjet van de voorzitter van zijn nieuwe club, Russisch miljardair Suleyman Kerimov. Geen onbekende in ons land. In 2006 werd hij na een zwaar auto-ongeval vanuit Nice overgevlogen naar het brandwondencentrum in Neder-Overheimbeek. Kerimov is ook een bekende naam in de Fortis-zaak. Hij verloor 750 miljoen euro tijdens de bankencrisis. 8 miljoen euro voor een speler als Bouzoufa, het is klein bier voor Kerimov. En daarmee komen we volgens de supporters tot de kern van de zaak. Bouzoufa kiest resoluut voor roebels. Hij heeft wel gekozen voor het geld. Ik had hem wel verwacht dat hij naar een andere ploeg zou gegaan hebben. Meer Spanje of Engeland. Ik denk ook dat hij financieel een stap voorwaarts gezet heeft. Maar volgens mij heeft hij sportief een stap achterwaarts gezet. De prins verlaat het Astridpark met een mooie spaarpot en een vleugje weemoed. Ja, het is toch een club waar je 5 jaar van je leven hebt meegemaakt. Dus ik denk wel dat het Anderlecht in zijn hart zal blijven. Ik denk wel dat hij ook ooit hier zal terugkomen. Wanneer weet ik niet, maar dat is de keuze aan hem weer.